Burgemeester Caroline van der Pol, ja, leuk nieuws. Heel erg leuk nieuws. Verrassend voor al onze 5 Waddeneilanden. Ja, vertel, wat gaat er gebeuren? Het koninklijk paar gaat een 2-daags bezoek brengen aan Texel, Vlieland, Terschelling, Ameland en Schiermonnikoog. En dat zal plaats gaan vinden op 9 en 10 mei. Dus net na 4 en 5 mei en de kroning van koning Charles, dan komen ze naar de Waddeneilanden. Ja, ze komen inderdaad 2 dagen naar de Waddeneilanden. En wij zijn er in het diepste geheim al een tijdje mee bezig als Waddenburgemeesters. En ook de commissaris van de Koning uit Friesland en Noord-Holland. En er is een mooi programma in elkaar gezet. Dus de puntjes moeten nog op de i gezet worden. Maar we gaan ons van onze beste kant laten zien. Ja, wat is er wel al bekend? Ik weet nog niet precies wanneer het programma van minuut tot minuut bekendgemaakt wordt. Maar dat ga ik nu dus ook nog niet verklappen. Nee, maar de 5-daags bezoek, 2-daags bezoek aan 5 eilanden. Dus het wordt eerlijk verdeeld? Het wordt redelijk eerlijk verdeeld en het zal ook inderdaad een afgewogen programma worden, zodat we niet op elk eiland exact hetzelfde zullen gaan doen. Nee, maar oké, dus ja, wat moet ik me er verder bij voorstellen? Nou, ik denk dat het hele mooie aandacht is voor de Waddeneilanden. En dat we ook kunnen laten zien wat ons nu zo uniek maakt. En uniek positief, maar misschien ook wel negatief. Want ook het eilandleven vergt wel wat van mensen. Als je bijvoorbeeld de huisvesting neemt, als je onderwijs neemt. Dat zijn zaken die echt een grote rol spelen op zo'n eiland. En het is goed als het koninklijk paar ook kan zien wat er hier leeft. En waar we mee te maken hebben. Ja, dus dat is ook een beetje het doel erachter. Het is niet gewoon leuk, maar het is echt een werkbezoek. Het is een werkbezoek van het koninklijk paar, ja. Ja, dus geen Koningsdag natuurlijk. Het is niet spelletjes doen, maar echt dingen bezoeken. Echt dingen bezoeken, ook echt met inwoners spreken. En ja, horen en zien wat er leeft op de eilanden. Ja, nou is de koning hier natuurlijk in 2019 ook geweest. Toen was alles nog strikt geheim tot op de dag zelf. Dat is nu wel een verschil. Dan is er straks ook wel publiek bij, denk ik. Ik neem aan dat er ook publiek bij is, maar ik neem ook aan dat er ook beveiliging bij is. En ja, hoe dat er allemaal gaat uitzien, dat weet ik nog niet. Dat horen we in de komende weken? Het programma wel, de beveiliging waarschijnlijk niet. Nee, dat blijft geheim. Ja, waarschijnlijk ja.